Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Onderneming. Bosgraaf BV uit Huddegriep. Bosgraaf BV is al meer dan 50 jaar een begrip op het gebied van tuin- en parkmachines, ruitersport, paardentrailers, aanhangwagens en mechanisatie. Het familiebedrijf in Huddegriep heeft 3000 vierkante meter winkeloppervlakte. Met een team van 16 ervaren vakspecialisten wordt er hard gewerkt om de klanten van het juiste advies te voorzien. 240 zonnepanelen en LED-verlichting zorgen voor een elektriciteitsneutraal pand. Bosgraaf BV, een modern bedrijf met ouderwetse service. Wij van Bosgraaf BV uit Huddegriep zijn heel vereerd met de nominatie van Onderneming van het Jaar. Als team doen wij elke dag ons best om u te adviseren op het gebied van tuinmachines en gereedschap, ruitersport, landbouwmechanisatie, paardentrailers en aanhangwagens. En natuurlijk kunnen we alles in eigen huis repareren. Johannes Bosgraaf BV, al meer dan 50 jaar. Een modern bedrijf met ouderwetse service. Stem op u! Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Onderneming. Weidenaar uit Dokkum. Dit familiebedrijf is 90 jaar geleden opgericht. De derde generatie staat nu aan het roer. In de worstmakerij wordt de Friese droge worst gerookt. Deze ligt in meer dan 800 supermarkten. Daarnaast worden lekkernijen zoals zeeuwspek, grillworst en grove boerenleverworst gemaakt. Weidenaar verzorgt ook vers vlees voor supermarkten, zowel biologisch, regionaal als lokaal. 50% van de energie in de fabriek komt uit eigen bronnen. Persoonlijk contact, kwaliteit en ontwikkeling zijn belangrijk voor Weidenaar. Ik ben Winnie Weidenaar van familiebedrijf Weidenaar uit Dokkum. En wij zijn genomineerd als onderneming van Noordoost-Friesland. En daar zijn wij heel erg grutsk op. Wij willen graag nog heel lang regionale en lokale producten maken. Zoals Frieske droogwas, dat ken je hem vast. Maar echt vlees van supermarkten. Dat doen wij hier met 54 mensen. En als je nou echt wil dat wij dat nog heel lang dwang dan moet je me eigenlijk op je stemmen. Bedankt! Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Onderneming. Mulder Agro uit Kolmerswaag. Dit is een familiebedrijf welke 85 jaar geleden is opgericht. De vijfde generatie Mulder dient zich aan. Er werken in Kolmerswaag 12 personen, verdeeld over de buitendienst, winkel, logistiek en de administratie. Hoofdactiviteit is de verkoop van diervoeders, strooisels, bedrijfsbenodigdheden en duurzame meststoffen. Mulder Agro geeft cursussen en lezingen over een beter bodemleven en is bij Culturele Hoofdstad 2018 een belangrijke deelnemer op een Europees congres over bodemvitaliteit. Wij binnen Mulder Agro team uit Kolmerswaag. Wij maken u sterk voor zonnegroen, met bodemverbetering en kringloopdenken. Dus stem op ons. voor een zonnegroen en gewas, radio bij Mulder Agro in de pas. Veel studie bij thuis, stem dan op us. Van pharmacy naar pharmacy.